De jeugdgezondheidszorg werkt gewoon door in de coronatijd. We hebben het nog steeds druk, maar op een andere manier druk. Afspraken waarbij baby's en peuters een vaccinatie krijgen gaan allemaal door. En ook de baby's van 4 weken worden uitgenodigd, omdat die een belangrijke screening krijgen op dat moment. Verder proberen wij zoveel mogelijk de afspraken telefonisch af te handelen. Ook de meningokokkenvaccinatie gaat door, omdat dat een belangrijke vaccinatie is. En er wordt heel veel geregeld en gebeld op dit moment. Dus het is nog steeds heel druk voor ons, maar op een andere manier druk. Tot nu toe is de ervaring dat mensen het wel op prijs stellen. Dat ze even gebeld worden, even hun vraag kwijt kunnen. We proberen ook contact te houden om in zicht te houden wanneer mensen het niet meer trekken om thuis te blijven. Want het is wel heel anders voor ze dat je de kinderen thuis hebt, zelf niet aan het werk kunt, zelf weinig de deur uit kunt. En dat kan heel veel spanning opleveren. En daar proberen we wel een beetje zicht op te houden. Op dit moment zijn de consultatiebureaus in Kolmerswaag, in Damwoude, in Vervet zijn dichtgegaan. Dat is soms omdat de locatie te klein is om netjes 1,5 meter afstand te houden. En in andere gevallen, zoals in Damwoude, omdat het gebouw waarin het consultatiebureau wordt gehouden gesloten is vanwege de coronamaatregelen. Bijvoorbeeld de mensen uit Damwoude die krijgen nu een afspraak in Dokkum. De mensen van Kolmerswaag worden in Kolm uitgenodigd. En van Vervet die kunnen naar Stiens of naar Leeuwarden. Het is niet nodig om in paniek te raken vanwege het virus. Maar wel blijf regelmatig je handen wassen en houd afstand. Blijf thuis als het niet nodig is om de deur uit te gaan. Aan de ouders wil ik graag meegeven dat de jeugdgezondheidszorg ten alle tijden bereikbaar blijft. Er kan altijd gebeld of gemaild worden met de jeugdarts, de jeugdverpleegkundige of de pedagoog. Ook is het mogelijk om te chatten via de GGD-site. En als het nodig is, maken we ook nog steeds normale afspraken om elkaar face-to-face te zien.